Wat is Helen nou? Wat gaan we doen? Autowissel. In onze nieuwe Garage. Omdat we zo graag in beeld zijn. Ja. Decolleté. Woehoe! Lekker, jongen, ik haal hem op, de stuur is heet. Oh, waar staat hij dan? Niet binnen? Ja, binnen, in een kas. In een kas? Ja. Oh, wauw. Het is maar goed dat er niet zoveel elektronica in zit, anders dan gaan al die solderingen die gaan dan smelten. Aan elkaar smelten. 40 graden. Jezus. We hebben een nieuwe garage! Er staat nu een Niva in. Die hebben we gefixt. Fixie, helemaal klaar. En nu moet de Horny door de APK. Ja, dat is graag. Dat is de uitlaat. Kom maar. Hij zit erin. Pas net. Hij is binnen. Op de millimeter. What? Nou, even door het APK'tje. Even wat remmen fixen. En dan kan die weer 2 jaartjes.